Nou, ik heb een idee, jongens. We gaan in 2019 aan de slag met een nieuw concept. Hij doet het weer. Hij doet het weer. Welkom bij de weekvlog. Ik ben zeer goed gestemd. Natuurlijk vanwege mijn auto. Hij doet het weer. We gaan aan de slag. En de deadlines zitten erop op dit moment, dus we kunnen nu weer een beetje focussen op juli. Ik heb een beetje het gevoel gehad dat ik weinig waarde heb gegeven de afgelopen paar weekvlogs, omdat ik ontzettend druk bezig was met filmen. Maar we gaan nu werkelijke waarde geven deze week. Ik zeg vaak dat alles wat je ziet op beeld gewoon meehelpt in het vertellen van je verhaal. Dus ook hoe je haar zit of welke kleren je draagt. Dus als je een tijd niet naar de kapper bent geweest zoals ik, helpt dat niet echt mee in professioneel overkomen. En het is wel leuk hoe wij dat doen als kapster zijn, hè? Dat we daar aan mee kunnen werken qua iemand zelfvertrouwen. Ze zegt niet voor niks als je haar maar goed zit, toch? Ja. Wat ik ga doen in het nieuwe jaar, is ondernemers die echt goed ondernemen, zal ik maar zeggen, de interessante ondernemers, wil ik uitnodigen in een studio. Ik ga een studiootje bouwen. Hey ho, hey ho, hey ho. We gaan nog meer content maken, jongens. Het gaat gebeuren. 2019 wordt het jaar dat we de volgende stap gaan maken in het maken van content. En wat gaan we doen? We gaan een soort ondernemersshow opzetten op LinkedIn. We gaan vanaf januari elke week een aflevering maken met een andere ondernemer. En in elke aflevering staat het volgende centraal. Wat zijn jouw 5 tips voor andere ondernemers? Wat heb jij geleerd? Wat waren jouw lessen? En wat wil je meegeven? Heel eenvoudig. We gaan er een soort studiootje van maken. Dat komt hier. Hier gaan we een studio maken de komende paar dagen, weken. Super gaaf. Ik heb er mega veel zin in. Heerlijk om weer met iets nieuws aan de slag te gaan. Om weer een nieuw concept in de markt te gaan zetten. Ik denk dat het mega waardevol gaat worden voor iedereen. Voor de ondernemers die kijken. Mega waardevol voor mij. Mega waardevol voor de ondernemers die mee gaan doen. Zit je dit nu te kijken? Ben jij ondernemer? En zou jij het leuk vinden om in mijn show te komen? Ik heb denk ik best wel een streng selectiebeleid. Maar omdat dit de eerste keer is, je nog niks hebt gezien, we bezig zijn met een soort van pilot, geef ik jou nu de kans om in te stappen. Dus als jij ondernemer bent en je wilt graag meedoen met mij in de studio, neem dan even contact met me op. Dan ben je erbij.